Ja, en dan komen we nu bij een groep planten waar echt hele volkstammen helemaal verslaafd aan zijn geworden. Koffie en thee. En volgens mij vind jij dat wel leuk. Het is begonnen, alles wat bloeit. En vanaf nu nemen we u iedere week mee naar de wereld van planten. En ik kan u vast vertellen, planten zijn fascinerend. We gaan kijken naar vleesetende planten, plantenetende planten, planten die reizen met de zee. En we gaan allerlei tuinen door het hele land heen bezoeken, want de mensen die met planten werken zijn vaak minstens net zo inspirerend, zeg ik maar. Ja, waarom planten? Die plant die goed was voor alles. En ik werd ook steeds hebberiger. Vogeltje op de kruk, Corydalus. Nooit van gehoord. Yucca rostrata uit de woestijnen van Mexico. Als je gratis boeren krijgt is altijd goed, hè? Toch? Kijk, het is allemaal wel zonde. Ik heb het idee dat begonia's nu heel hip aan het zijn. Misschien worden dat wel de volgende hype. Ik zeg altijd een boerderijtuin met een Engelse twist, zeg ik meestal. Ja, ik ben dus eigenlijk een veel grotere plantennerd als we de meesten nog verwachten. Ik ben meer een mens. Laat maar voelen hoe fijn bloemen zijn en hoe mooi. Toen ik de eerste keer kwam dacht ik, oh, een Acmopile. Dan kan ik altijd voelen wat een rijkdom. Wat een ontzettende rijkdom hebben wij zo. Om te laten zien hoe fantastisch planten zijn, nemen we u mee het hele land door. Want je hoeft echt niet naar de Serengeti toe om hele bijzondere planten te vinden. Maar als we kijken naar tropische planten, dit is de penisplant. En als deze bloeit, ja, dan weet hij wel de nodige harten te veroveren. Spannende dag vandaag in de Hortus Botanicus in Leiden. De penisplant in Leiden. Dit is de penisplant in Leiden. Voor het eerst deze eeuw heeft hij zin. Ik sta stijf voor de spanning. Maar over het algemeen kan je best stellen dat planten wat minder hoog bij mensen in de prioriteit liggen. En dat komt omdat we ze eigenlijk gewoon voor lief nemen. Wat betekenen planten en bomen? Nou, groen. Daar weet ik helemaal niks van. Daar heb ik niet veel mee. We hebben ze vanochtend nog gesnoeid. Nou, ik heb zelf niet heel veel met planten en bomen. Ik vind het wel leuk om in huis te hebben, maar... Ja, ik heb ook niet. Ik heb ook niet zoveel mee. Ja, mooi. Maar verder niks bijzonders, nee. Meestal ellende. We zijn totaal afhankelijk van planten. Elke dag opnieuw. En dat wil ik jullie toch even laten zien. Zo. Dat begint al goed. De potplantjes. Kijk, dit is natuurlijk wel duidelijk, maar we gebruiken verschillende onderdelen van planten. En om een idee te geven, dit zijn gewoon knollen van planten, aardappels. Alleen soms zijn ze een beetje onherkenbaar. En bij andere planten gebruik je ook andere onderdelen, zoals bladeren in het geval van kool. Hier hebben we scheutjes, ook kool. Vruchten, de banaan. Spersiebonen, dit zijn dus ook vruchten. En hier zie ik zaden, suikermais. En we hebben zelfs bloemknopjes, broccoli en bloemkool, wortels. En ik zag zelfs complete planten liggen. Dit zijn de bosuitjes en als je zou willen, zou je deze dus gewoon zo in de tuin kunnen planten. Nou, de vleesafdeling kunnen we natuurlijk negeren, alhoewel... Vandaag de dag is dat dus ook niet meer zo, want de planten nemen ook de vleesafdeling over. Ja, en dan hebben we de afdeling met gemalen zaden. Dat is wel een van mijn favorieten trouwens. Kaneel, citroen, zonnebloem, raap. Dit kan niet anders dan gezond zijn. Granen en tomaat. Volgens mij staan hier meer planten dan in een gemiddeld tuincentrum. Cacao. Ik mijn vrouw blij maken. Je houdt er wel van, dus even inladen hoor. Oh, aardappel, rijst, mais, cassave. Een complete zadenbar. De druif. Een beetje een zuur hoofd. Ik hoop niet dat het een zure wijn is.
nog meer zaden. Ontbijtgranen waren vroeger nogal enigszins overzichtelijk. Want dat was gewoon granen en een beetje mais, een beetje rijst. Maar tegenwoordig wordt daar nog wat meer werk van gemaakt. Want hier heb ik hennepzaad, chia, lijnzaad. Ook dit kan je trouwens gewoon in de tuin strooien. Je krijgt nog leuke bloemetjes uit ook. Veggie spread, dat lijkt me duidelijk, hè? Maar hier hebben we stroopwafelpasta. Ja, en stroopwafels worden gemaakt van granen. En de stroop die erin zit, wordt gemaakt van suiker. Dus dit is dus ook gewoon veggie spread. Ja, ik denk dat er nog steeds kinderen zijn die moeten worden uitgelegd dat melk niet uit de fabriek komt, maar van een koe. Maar dat is tegenwoordig eigenlijk ook niet meer waar. Kijk hier. Havermelk, sojamelk. Dit is een beetje de nationale drank van de Zuidas. Maar zelfs erwtenmelk, hazelnoot, cashewnoot. Ja, dit komt natuurlijk allemaal uit de fabriek, maar wel van een plant. Ja, en als we zelfs planten toevertrouwen aan onze allerkleinste, dan weet je wel hoe belangrijk ze zijn. Bier, daar zitten natuurlijk graan en hop in. Maar ik neem even een colaatje mee, want ik begin een behoorlijk droge strot te krijgen. Ah, kijk, daar hebben we Linda, het Koningshuis, Chantal. Ja, want papier wordt gemaakt van planten. Dus zonder planten kunnen ook zij niet shinen. Ja, dat kan ik wel zeggen, maar ik heb er zelf ook wel een handje van, denk ik. Geeft u ook een bonuskaart? Ja hoor. Goeiedag. Zo, tabak is niks voor mij, maar natuurlijk ook planten. Snijbloemen, planten, kamerplanten, planten. En zelfs de potgrond, iets van planten. Zo. Dat zit erin. Trouwens, Coca-Cola, een van de bekendste merken die er zijn op aarde. Wist je dat dat 2 plantennamen zijn? Om dat te laten zien gaan we even naar de Hortus in Leiden, want het is wel een leuk verhaal. En dit zijn ze dan. Dit is de coca en dit is de cola. Van de coca worden de bladeren gebruikt en ja, inderdaad, dit is dezelfde plant waar ook cocaïne uitgewonnen wordt. En dit is de colaboom en daar komen zaden aan, de zogenaamde colanoten. En de oorspronkelijke maker van Coca-Cola vond dit dus 2 zulke belangrijke ingrediënten dat hij zijn drankje ernaar heeft genoemd. Maar dat is iets dat de meeste mensen zich vandaag de dag niet realiseren, dat Coca-Cola gewoon 2 plantennamen zijn. Dit is de Stephanostema stenocarpum, een hele lange naam voor een heel klein bloempje. Maar wat bijzonder is dat dit waarschijnlijk de allerlaatste van zijn soort is. En dat is wel bijzonder, want wij mensen hebben ons bestaan te danken aan planten. Maar we leven nu in een tijd dat planten afhankelijk zijn van ons om te kunnen overleven. Maar ja, voordat we ze kunnen beschermen, moeten we eerst van ze houden. Tot volgende week.